Wat is vrijheid? Vrijheid is het voorrecht onafhankelijk te zijn. Zelfstandig kunnen doen wat jij wilt. Geluk zit in kleine dingen. Als je je vrij door je leven kunt bewegen bijvoorbeeld. Lekker schilderen, vrij met de honden naar buiten, zelf boodschappen doen bijvoorbeeld. Dat is voor mij geluk. Ik ben Ineke Platel en ik heb sinds enige tijd een Lewis zitorthese. Ik heb een spierziekte en ja, door die spierziekte heb ik steeds minder kracht om mezelf rechtop te houden. En ja, ik heb wel ondersteuning nodig. En ik heb 8 jaar lang een kunststof corset gedragen, dus een hard corset. Waarbij ik heel veel lelijke plekken kreeg op mijn lijf. Het was echt afschuwelijk en ik kon amper zitten nog. Ik had geen idee dat er zoiets bestond als een Lewis zitorthese. Ik ben oma van 4 kinderen, heel trotse oma. En eerst kon ik die kinderen weliswaar op schoot, maar ik voelde ze niet, want ik had altijd dat corset. Nu kunnen ze lekker tegen me aanzitten en vinden die kinderen dat ook fijn. Als we het hebben over mijn actieve deel, ik bedoel mijn actieve werkzaamheden, dan denk ik aan het achter de laptop werken of nog een beetje koken wat ik kan. Of het schilderen wat mijn grote passie is of bezig zijn met mijn kleinkindjes. Dan kan ik het langer volhouden nu met de Lewis dan voor die tijd. En daar ben ik natuurlijk ontzettend blij mee. Voordat ik deze Lewis zitorthese kreeg, had ik dat corset wat ik al vertelde. En ja, dat kostte me toch wel heel veel pijn, maar ook mijn gevoel van vrouw zijn en het zelfvertrouwen wat daar een beetje aan vast zit, was toch een stuk minder dan nu. Ik voel me nu gewoon veel vrijer. Ik kan kleding kopen in mijn maat. Ik hoef niet een maat groter te kopen. Dat vind ik heel fijn en heel belangrijk ook. Heel raar, want de eerste 2 weken had ik best wel veel spierpijn. Het werd wel steeds minder. Maar na die 2 weken was het gewoon eigenlijk weg. Het was gewoon, ik zat gewoon als een trein. 'S morgens zitten en 's avonds zat ik nog steeds. Ja, ik vind het heerlijk. Ik ben echt koning te rijk gewoon. Ik vind het heel fijn.